We hebben nou een mooi PL zetten, maar ik vind het wel leuk. Plasgo wat. Dat heb ik net verzonnen. Dat is Frederik. Ik ben Hilda Rijtsma en ik ben de PR en communicatie functionaris van het Fries Kleppersboen. En we zijn nu bij het FK Viljeppen in Weesum. Viljeppen is Fries, zo vieren wij dat. En we kwamen op een gegeven moment met Hildo in contact en Hildo zei ja. Dat doen wij natuurlijk omdat wij als Fries Kleppersboen het Friesk echt wel belangrijk vinden. En er wordt ik een boel Friesk al praten tijdens de wedstrijden en tijdens de geerkomsten. Dus ja, dan is het eigenlijk hartstikke wel dat ik als een soort van belangrijk zus dat er iets maar dost. Ja, toen hebben wij nog wat lucratieve dingen jongen en nou hebben we eigenlijk alles in het Fries aanduiden. Dus, De wees weer er al langere tijd om onze website te vertalen in het Engels en in het Duits. En toen zei ik ja, maar waarom dan ben ik net in het Fries? Dat is ook heel erg belangrijk. En zo zijn we eigenlijk samen in werkje met de AVOEK. En uiteindelijk hebben we daar in gesprek en was er weer de volle meer mogelijk. Dit is onze wegwijzerpeel. En daar kunnen de bezoekers vinden waar zij wezen moeten. In samenwerking met de afdeling Weesum hebben we gevraagd wat zijn dan de dingen die we nodig hebben. En ze kwamen, zei ik, met verschillende butten, zoals de spitsgoten. Dat is wel humor. Zulke dingen, je krijgt er wel reacties op. Ik zit dan weer op het moment in de muntverkeer en daar wordt verteld, nou dat is leuk dit, wat je nou dingen hebben. Dus ja, we zijn er nou voor het eerst mee begonnen, maar we hebben al heel veel leuke reacties gekregen. Want sommige Friese woorden zijn natuurlijk wel humor, dus dat vonden we eigenlijk wel heel leuk om juist zulke woorden uit te zien. Ja, dit is weer de langste van onze bordjes eigenlijk. Dat is maar invalide en babyverskindromte en dat is dan wel een prachtig woord. Wij hebben een heel leuk contact met de AVOEK. Het is leegdrempelig, ze willen echt mooi tinken en het is gewoon heel makkelijk. Dus als je een idee hebt, doe er maar in en het wordt al werkelijk niet. Het is ietsjes beter als voorin. En krijgt er hem dan over de plek.